Welkom bij 4 jaar gemeentepolitiek. Aanstaande maandag dan gaan de stembussen open voor de gemeenteraadsverkiezingen. Dan kunt u tot woensdag stemmen. En het gaat natuurlijk allemaal om de vraag, hoe hebben de politieke partijen het de afgelopen 4 jaar gedaan? Waar rekent u ze op af? Nou, met de redactie van Sleutelstad hebben we dat ook bekeken. Wat werd er 4 jaar geleden beloofd? Welke succes heeft dat opgeleverd? En zijn die beloftes waargemaakt natuurlijk? Elke avond een andere lijsttrekker aan tafel. En vanavond is dat de lijsttrekker van de grootste oppositiepartij van de stad, de VVD. Maarten de Krom werd 4 jaar geleden raadslid voor de VVD. Hoewel hij in de oppositiebanken terechtkwam, werd hij wel bekroond met een duidelijk verhaalbokaal van de ChristenUnie. Nou, dan kun je dat ook nog bereiken als je in de oppositie zit. En die bokaal die wordt uitgereikt aan het raadslid met duidelijke bijdragers in de debatten in de gemeenteraad. Nou, eens kijken wat daarvan overgebleven is in verkiezingstijd. Maarten de Krom, goedenavond. Fijn dat u er bent. We hebben het natuurlijk zo meteen over de formatie, over wat er de afgelopen 4 jaar allemaal gespeeld heeft. Maar ik ben eerst wel benieuwd wat u de afgelopen 4 jaar bereikt heeft, wat uw belangrijkste succes is. Ja, nou, dat is een goede vraag en dat is ook een mooi moment om terug te blikken. Dat heb ik ook gedaan. Ik werd 4 jaar geleden de hoogstgeplaatste kandidaat voor de VVD Leiden en op mijn poster stond bouwen voor starters. Nou, in het kader van duidelijke taal, dat was een duidelijke opdracht aan mij. Ik kreeg ook gelukkig de portefeuille bouwen en wonen, stedelijke ontwikkeling. En ik ben er ook wel echt trots op dat ik op dat gebied ook daadwerkelijk iets concreets heb kunnen bereiken. Ik heb een startersdoelstelling weten te bereiken voor verschillende projecten. Bij Leed, het energiepark waar nieuwe woningen worden gebouwd, 5 Meilaan. En een stadsbrede doelstelling. De komende jaren gaan we als Leiden hanteren van minstens 20% starterswoningen bij onze nieuwbouwopgave. En dat is eigenlijk een heel concreet iets wat ik heb kunnen doen. Mm-hmm. Op mijn partij. Is dat voor u of is dat ook, dat is natuurlijk ook samen met andere partijen? Ja. Is dat, waarom schrijft u dat op uw kont? Ja, want gelukkig, want ik zag natuurlijk een kans. We hebben heel veel politieke verschillen, zeker ook als VVD met andere partijen, dat dit een soort gedeelde wens was. Dat bleek al 4 jaar geleden tijdens de verkiezingscampagne. En heel veel partijen wilden ook iets met die starterswoningen. En hoe kan je nou beter ook iets doen dan gewoon echt een doelstelling stellen? En gewoon concrete afspraken maken bij ook concrete bouwprojecten. Dus ik heb daar het voortouw in genomen. Natuurlijk wel ook zelf de samenwerking opgezocht met andere partijen. Want we hebben maar 6 zetels en we hadden er natuurlijk wel meer nodig voor een meerderheid. En door goed samen te werken met partijen, laten zien dat we hier ons voor moeten inzetten, ja, komen er straks over een paar jaar daadwerkelijk die woningen bij die projecten. En daar krijg ik persoonlijk heel veel energie van. En dan merk je ook wel dat politiek een teamsport is. En dat je niet in je eentje alles kan bereiken. En dat heeft mij vooral heel veel energie gegeven om door te gaan. Ook. Bij terugblikken hoort ook kijken naar wat er niet goed is gegaan. Ja. Wat is voor u een grote mislukking geweest de afgelopen 4 jaar? Ja, kijk, en dat is denk ik een gedeelde teleurstelling van mijn fractie is dat we hebben op allerlei terreinen wel succes kunnen boeken, maar op een groot belangrijk terrein, de financiën, hebben we eigenlijk niet in koerswijzigingen weten te bewerkstelligen. En dat is wel zonde, want dat was een speerpunt ook van mijn partij de afgelopen 4 jaar. Ook tijdens die vorige verkiezingscampagne. We wilden de lasten van Leidenaars omlaag brengen. Dat een gemeente verstandig omgaat met zijn belastinggeld. Nou, en beide dingen zijn het tegenovergestelde gebeurd. Leiden is nu de gemeente met een van de hoogste woonlasten van Nederland. We hebben een gevaarlijk hoge schuld opgebouwd. Richting 900 miljoen in 2024, 7000 euro per Leidenaar. En daar hebben we hebben waarschuwingen uitgedeeld. We hebben bijsturingsvoorstellen gedaan. Maar daar merkt hij wel van, ja, dan zit je echt in de oppositie. Ja. En dan kan je hard je best doen, ook met andere oppositiepartijen. Maar dat is niet gelukt om dat te keren, om dat fatsoenlijker te krijgen wat ons betreft. Nou, laten we daar misschien meteen even over hebben. Want u hebt inderdaad meerdere keren de noodklok geluid. Er komt inderdaad een hoge schuld aan. Die is al deels opgelopen en die gaat nog verder oplopen. De wethouder Paul Dirksen van Financiën die heeft altijd gezegd, ja, we nemen geen risico's in de zin dat we hoge rentes moeten betalen. Hè? En als u als stad iets anders had gewild, had u dat moeten doen. Laten we even kijken wat hij daarover zegt. Dan moet je kijken naar je 5 grootste projecten. De Leidse Ring Noord, de sportaccommodaties, de wijkvervangingsprojecten voor de rioleringen, de schoolgebouwen.
Dat zijn de grote kapitaalvragers. En dat moet je dan allemaal stopzetten? Dus als je tegen de stad zegt, de schuldquote moet naar beneden, hè, ook al kunnen we het nog steeds structureel betalen, dan moet je ook aan de stad uitleggen welke projecten en dan de grote projecten. Hè. Dus we moeten niet praten over 1 miljoen voor cultuur. Of over. Dit gaat over de grote projecten in onze begroting. En de top 5, die heb ik net genoemd. Ja, waar zou u willen schrappen? Ja, goede vraag. Ook wel opvallend dat de wethouder van Financiën de vraag teruglegt. Hij heeft het vertrouwen van de gemeenteraad gekregen om netjes op de centjes te letten. Maar goed, wij hebben ook bijsturingsvoorstellen, als je het in het kader van terugblikken hebt, ook bijsturingsvoorstellen gedaan. Moesten we wel een extra duurzaamheidseis hanteren voor bijvoorbeeld de ijshal, waar door die duurzame eisen ook in eerste instantie geen bouwer werd gevonden. Daardoor is zo'n project alweer vele miljoenen duurder geworden. Mm-hmm. En verder hebben wij ook kleine bijsturingsvoorstellen gedaan. Kan je minder geld uitgeven aan cultuur door bijvoorbeeld iets meer te vragen voor een kaartje. Maar goed, u hoorde de wethouder ook zeggen, en ik denk dat we het daarover eens kunnen zijn, dat het niet gaat over 1 miljoen aan incidentele uitgaven, maar dat het gaat over de grote uitgaven van 30, 40 miljoen die over de komende jaren terug moeten betaald worden. Ja, zeker. Maar in alle terreinen geven we tientallen miljoenen uit. Dus in die zin hadden we daar best wat in kunnen betekenen. En de afgelopen najaar bijvoorbeeld hadden we nog het geluk van de meevallen. We kregen meer geld van het Rijk. Alleen wat je dan meteen ziet in deze Leidse Raad en ook bij dit Leidse Stadsbestuur, dat er meteen wordt gekozen voor eigen stokpaardjes van stal halen om extra wensen te bekostigen. Terwijl wij eigenlijk één simpel voorstel hadden, geef dat geld terug aan de Leidenaar. Probeer die lasten op die manier iets te drukken. Ja. En ja, je merkt dat kan dan ook niet op steun rekenen van het stadsbestuur. Ik had al gehoopt dat de wethouder van Financiën die de afgelopen jaren heel veel geld heeft uitgegeven, ons dan op dat moment steunen van oké, dit is een goed moment. We hebben heel veel geld weggezet voor de komende jaren. Laten we nou eens iets terugdoen voor die lasten van inwoners. Dus, hoe hoef ik u eigenlijk zeggen dat u eigenlijk alles wel had willen doen, maar alles een beetje minder? Ja, en ook soms is het ook een kwestie van kiezen. Moet je allemaal in 4 jaar tijd geld gaan uitgeven aan 3 hele dure, extra duurzame sportaccommodaties? Of hadden we dat ook in de tijd wat verder kunnen wegzetten? Ja, zo zou je er misschien de schaatsbaan over 5 of 10 jaar doen. Ja, precies. En hadden we het wel moeten doen? Ja, geeft u daar eens antwoord op? Ja, wij hebben altijd gezegd, de regio zou eigenlijk moeten meebetalen. Als we zo'n megaproject realiseren, waar ook heel de gemeente om ons heen de vruchten van plukt. Ja, kunnen we dan niet een kleine bijdrage op zijn minst verwachten? Nou, die kwam er niet. Die kwam er niet, nee. En hadden we het dan niet moeten doen? Ja, dan had je misschien steviger moeten zijn en zeggen, nu niet in ieder geval. Misschien niet zeggen nooit niet, maar in het kader van hoe groot de opgaven in Leiden zijn en ja, hoe leeg de schatkist raakt. Ja, misschien hadden we dan even moeten zeggen, pas op de plaats, nu even niet. Ja. En dat gaat dus over wat u zegt, hè, de grote sporthallen. Ja. Ook wijkvernieuwingen natuurlijk, de rioleringen. Als ik even kijk naar Oostgeest, de buurgemeente van Leiden, daar is jarenlang dat uitgesteld en gezegd, ja, nu even niet, we hebben een schuld. Daar staat de gemeente nu voor een enorme taak om die riolering alsnog met vertraging en ook daarmee duurder te gaan vervangen. Ja, nou, en op zich, ik kan me niet herinneren dat wij daar kritieken op hebben gehad. Dat zijn denk ik noodzakelijke investeringen die je als gemeente moet doen. Dat is echt de must-haves die je als gemeente moet realiseren en die inwoners ook van je verwachten. Inwoners verwachten dat de straat schoon is, dat de riolering werkt, dat de verlichting het doet, dat het afval op tijd wordt opgehaald. En dat moet ons de focus zijn. En dat gaan we ook proberen de komende 4 jaar te doen. Laten we even pas op de plaats maken. De basis moet op orde. En alle extra wensen, alle extra's, ja, daar hebben we gewoon even het geld niet voor. En hadden we dat 4 jaar geleden maar gerealiseerd, dan hadden we nu iets rooskleuriger voorgestaan financieel. Ja, laten we even naar 4 jaar geleden gaan. Zo zag dat er toen uit. Werd onderhandeld. De klassieke onderhandelingsfoto. U wilde graag besturen met GroenLinks en D66. Uw wethouder, Paul Lodi, wilde graag door. Ja. Dat is niet gelukt. Nee. Waarom is dat niet gelukt? Ja, daar kan je een hele politieke analyse op loslaten. Het is de vraag of ik dat helemaal kan doen. Kijk, hier werd er nog gelachen. Volgens mij is het ook in goede sfeer gegaan, die onderhandelingen in eerste instantie. Maar toen er echt duidelijke keuzes gemaakt moesten worden, bijvoorbeeld op financieel vlak,
merkten wij wel dat we echt anders in zaten dan de andere partijen. Dat wij niet meer ons zomaar gewonnen wilden geven op het punt van extra veel geld uitgeven, de lasten van leidenaren verhogen. Dus dat hebben we wel een streep getrokken. Maar wij hebben toen wel gezegd, volgens mij hebben we nog steeds de intentie om eruit te komen. We moeten alleen wat andere keuzes met elkaar maken. En gun ons ook een beetje de tijd om met elkaar die keuzes te maken en draagvlakken bij elkaar te zoeken. Maar eigenlijk, dat is in ieder geval, ik was er niet bij. Maar wat ik heb gehoord is wel dat wij daar stevig onderhandeld hebben. Maar dat het dan al vrij snel werd gezegd, dan maar niet. Dacht u er niet te makkelijk over? We hebben meegestuurd, we hebben een wethouder die heeft laten zien twee parkeergarages te kunnen bouwen en meer. Dit gaat ons wel lukken. Nee, dat denk ik niet. Maar ik denk eerlijk gezegd dat wij echt voor onze belangrijkste standpunten hebben gestreden. En dat wij ook bereid zijn geweest, dat hebben we afgelopen jaren, ook afgelopen 4 jaar laten zien, dat we op allerlei terreinen samen kunnen werken van links tot rechts. Maar dat een aantal dingen heel belangrijk voor ons zijn. En dat we dan maar niet het college ingaan. Ondanks dat inderdaad volgens mij Paul een hartstikke goede wethouder was, die nog heel gedreven was om door te gaan. Die heeft dan gezegd, nee, in het belang van de VVD... en onze kiezers gaan wij daar niet zomaar water bij de wijn doen. Was het ook in het belang van de stad om dat niet te doen? Want u zegt nu, de stad stevend al op een financiële ramp. Had u niet daar iets meer water bij de wijn moeten doen, zodat we er nu als stad anders voor hadden gestaan? Als we wat in die voorwaarden hadden kunnen veranderen, als we met een onderhandelingsresultaat, dat was toen ook echt nog onze intentie. Wij zijn er niet uitgestapt. Wij hoopten toch nog bijvoorbeeld die financiën wat beter onder controle te krijgen aan de voorkant. Dan had het de stad er beter voor gestaan. Maar het is wel, je moet als onderhandelende partij ook altijd wel een paar rode lijnen hebben waar je van je zegt, ja, maar dan verkoop ik echt bij wijze van spreken heel mijn verkiezingsprogramma alleen maar om daar een wethoudersrol te bezetten. Dus ik ben eigenlijk blij dat we dat niet hebben gedaan. En nou, je ziet ook nu het resultaat hoe we er financieel voor staan. U had daar iets aan kunnen doen. Nu heeft u vanaf de zijlijn toegekeken hoe dat gebeurde en geprobeerd om dat bij te sturen. Maar dit was natuurlijk wel het moment geweest om in te stappen. Ik ben dat niet helemaal met je eens. We hebben de afgelopen 4 jaar geprobeerd om dat anders te doen. We hebben concrete voorstellen gedaan. We zijn de derde partij van deze stad. We hebben samengewerkt met de oppositie en coalitie om echt verstandige voorstellen te doen. Op heel veel terreinen is dat gelukt. Daar ben ik ook trots op dat wij dat constructief hebben gedaan. Op financieel vlak niet. En ik, heel eerlijk gezegd, als ik 4 jaar geleden zat het gewoon niet in om daar iets aan te veranderen. Er waren echt andere partijen die daar anders in zaten. En dan moet je ook zeggen van, dan is het helaas niet gelukt. Met alle gevolgen van die. Ja. Laten we zien hoe de woningmarkt ervoor staat. U noemde het in het begin al eventjes. Op dit moment is het zo dat in 2020 een kwart van de verkochte woningen verkocht werd aan een investeerder. Van alle nieuwgebouwde woningen, blijkt uit cijfers van het kadaster. In totaal 532 woningen die in 2020 gebouwd werden, die werden direct verkocht aan een investeerder. U wilt graag starterswoningen, zoals u al zei. Ja. Maar u bent ook tegen een zelfbewoningsplicht. En dat betekent dat alle nieuwe woningen die gebouwd worden, dat die door een starter bijvoorbeeld gekocht kunnen worden. Hoe verhoudt dat zich tot elkaar? Dat is een terechte vraag. Ik denk, wij hebben ons als VVD te veel gefocust de afgelopen jaren, landelijk, maar ook lokaal, op alleen het bijbouwen van woningen. Omdat we de hoop hadden, op die manier lossen we de wooncrisis op. Ik denk dat we voor een groot deel dat op die manier ook kunnen oplossen. Ik denk persoonlijk terugkijkend ook dat we terughoudend zijn geweest met andere maatregelen, toch ingrijpen op die woningmarkt. Daar hebben we ook discussies over gevoerd met onze achterban, onze leden. En wij hebben dus ook in ons nieuwe verkiezingsprogramma staan dat we voor een opkoopverbod voor nieuwbouwwoningen zijn. Dus we gaan nu echt bewust bijvoorbeeld starterswoningen bouwen tot een bepaalde prijs in de stad. En door een opkoopverbod kan je ervoor zorgen dat die ook echt terechtkomen bij starters die daar gaan wonen. Ja, en u noemde nu opkoopverbod, u noemde een zelfbewoningsplicht. Ja, daar zit een verschil tussen. Daar zit een verschil tussen. Kijk, een algehele zelfbewoningsplicht vinden wij nu nog te ver gaan. Dat is juridisch ook wat lastiger te realiseren dan zo'n opkoopverbod voor nieuwbouwwoningen. Ja, een zelfbewoningsplicht, even voor de duidelijkheid. Ja. Dat gaat erover dat iemand die een woning koopt daar ook zelf moet gaan wonen. Ja. Die mag het niet verhuren, die mag daar niets anders mee doen. En een opkoopverbod, het gaat erover dat het in particuliere handen moet blijven eigenlijk. Ja, precies. En wij richten ons dan echt op die nieuwbouwwoningen. En er zijn partijen die een
algehele zelfbewoningsplicht willen voor alle woningen. Mm-hmm. Dus dat in alle woningen die in Leiden verkocht worden, dat je daar verplicht moet gaan wonen en een woning niet mag verhuren. Maar dat vinden wij te ver gaan, ook omdat er een grote verhuurmarkt is en een behoefte aan huurwoningen. En ik denk juist omdat we nu echt doelgroepgericht gaan bouwen aan die nieuwe woningen, dat we veel beter met een opkoopverbod kunnen zorgen dat die woningen terecht kunnen bij de doelgroepen waar we ze verbouwen. Waarom bent u dan tegen een zelfbewoningsplicht voor alle woningen in de stad? Want ik woon bijvoorbeeld in een huurwoning. Ja. Nou, ik zou best graag willen kopen. U zou misschien ook willen kopen. Ik weet niet of u al gekocht heeft. Ja, nou, gelukkig wel. Ja. Dus, ik zat net voordat de prijzen de lucht in gingen, heb ik een koopwoningje in Leiden-Noord voor nog een normale prijs eigenlijk toen dat kon. Ik zou dat ook graag willen. Ja. Maar doordat de nieuwbouwwoningen ook verhuurd kunnen worden, doordat er geen zelfbewoningsplicht is voor alle woningen in Leiden, worden de verkoopprijzen ook hoger. Want een investeerder die neemt een rendement voor 30 jaar, die heeft daar veel meer baat bij dan dat ik dat in mijn eentje kan doen. Waarom zegt u niet gewoon, iedere woning moet bewoond worden door een bewoner, in plaats van door in de handen zijn van een verhuurder? Nou, in principe, kijk, als een partij woningen verhuurt, dan komen ze natuurlijk nog steeds terecht bij bewoners van Leiden. En ik snap natuurlijk de behoefte om te kopen. Wat dan ook wel opvallend is dat we juist heel weinig koopwoningen hebben bijgebouwd in Leiden. Op andere vlakken gaat het best wel redelijk, maar die koopwoningen blijven achter. En echt een algehele zelfbewoningsplicht heeft dus echt wel neveneffecten. Dat raakt ook de verhuurmarkt in de stad. Want er zijn ook mensen die niet willen of kunnen kopen en die echt behoefte hebben aan een huurwoning. En daar zorgt wel een deel van de verhuurders voor. En wij willen dat wel overeind houden. En op ander vlak, op de nieuwbouwwoningen, zetten we dus wel een streep en een stap als VVD om in te grijpen in de woningmarkt. Wat niet van nature bij ons past, maar dus wel echt nodig is in deze tijd. En laten we op het gebied van koopwoningen nu echt gaan bijbouwen. Er zijn er echt maar 50 gerealiseerd in het goedkope segment de afgelopen jaren, terwijl we een doelstelling hadden van 800. Maar tegelijkertijd is dat ook omdat nieuwe koopwoningen voor een lage prijs direct voor veel hogere prijzen naar een ontwikkelaar gaan en weg zijn ze naar een investeerder. Ja. Daar zou u ook iets aan kunnen doen. Ja, nou, precies. Maar dat kan dus op zich dus met zo'n opkoopverbod. Ja. En gelukkig gaan we die stap nu ook zetten. We hebben een aantal jaren geleden nu een aantal bouwplannen in de stijgers gezet. Dus ook voor dat goedkope koopsegment. En door zo'n maatregel toe te passen, zorgen we dat die bij de starters terechtkomen. Al moeten er nog wel echt veel meer bouwplannen bijgericht op kopen. Wat je ziet is dat we bij de sociale woningbouw in 2023 zelfs boven de behoefte uitkomen. Dat blijkt uit de laatste woningbouwmonitor. Ja. Dus daar bouwen we eigenlijk meer sociale huurwoningen dan nodig zijn. En bij die koop lopen we echt ver achter. En ja, daar zetten wij ons echt wel de komende 4 jaar op in. En ondanks dat ik ook wel voorstellen heb gedaan de 4 jaar, maar dan merk je toch, daar is een koerswijziging echt nodig. Ja. Bij de presentatie van het programma 4 jaar geleden door uw lijsttrekker Paul Laudy ging het ook over de daklozenopvang, de Binnenvest in Leiden. Daarvan zei u toen, die moet zo snel mogelijk weg van de plek waar die nu zit aan de Lange Gracht. Ja. Of u zei dat, uw partij zei dat. Laten we even luisteren naar Paul Laudy. We weten al heel erg lang dat die opvang daar zit. Dat er ook vragen zijn over, is die capaciteit voldoende? Maar we weten vooral dat de omgeving toch een sterke en ook in toenemende mate ervaring heeft met overlast. En wij vinden dat je dat daar niet langer zou moeten continueren. En dat je dus op zoek moet naar een andere plek in de stad waar je een mate van opvang kunt bieden. Ja, de daklozenopvang zit nog steeds op die plek. Ja. Was het nodig? Was die overlast zo enorm om dit nou in het verkiezingsprogramma op te nemen? Nou ja, ik denk het wel. Om de simpele reden dat ik het volgens mij een jaar geleden, toen we ook het energiepark bespraken en de toekomst daarvan, weer bewoners aan de telefoon kreeg die zich zorgen maakten, die nog steeds overlast ervaren. Het is wel zo dat ik vind dat we als gemeente de plicht hebben om voor een fatsoenlijke opvang te zorgen, voor in het belang van de mensen die daar zitten. Maar ook dat we een fatsoenlijke plek moeten zorgen dat ze andere bewoners niet tot overlast zijn. En het is echt de vraag, zeker als je ziet wat er op het energiepark gaat gebeuren. Nog veel meer woningbouw komt erbij, we gaan daar nog meer evenementjes doen. Of dat echt de juiste plek is. Ik vraag me dat zeer af. Het staat nog in de plannen met potlood. Maar ik denk echt dat we daar in de volgende periode, als we die plannen gaan uitwerken,
echt nog steeds naar goed moeten kijken. Omdat ik, een jaar geleden heb ik van de bewoners dezelfde signalen nog gehad. Ik heb van bewoners ook wel gehoord. Die zeiden, laat die mensen van de daklozenopvang hier nou zitten en doe iets minder evenementen. Want wij zijn gehecht geraakt aan deze mensen. Die moeten ergens in de stad een plek vinden. We hebben goed overleg met de politie, goed overleg met de gemeente. Die daklozenopvang is ingeburgerd. Waarom zouden we het nu weghalen en opnieuw in een plek moeten inburgeren? Ja, goede vraag. Dan heb je ook weer andere bewoners dan ik gesproken. Ongetwijfeld. Ik merk ook niet dat heel de buurt daartegen is. Dat is niet zo. Ik merk wel nog steeds dat er overlast is. En dat ook mensen dat aan mij melden. Ik denk dat je twee dingen moet doen. Ik denk dat je of echt moet zoeken naar een locatie waar het beter tot z'n recht komt. Of die accommodatie op die plek nog beter maken en moderner. Waarbij je ook misschien geluidsisolerende maatregelen, dat mensen, er zijn toch veel mensen op elkaar, dat je echt een fatsoenlijke accommodatie regelt om zo de overlast te beperken. Ja. Dat zou op zich ook nog een keuze zijn. Ik vind het niet gek dat Paulo dat 4 jaar geleden dit gezegd heeft, omdat dat die situatie toen zo was. Ja. En die is wat nu betreft nog steeds zo. En daar moet want er staat nu meer in het verkiezingsprogramma. Nee, niet meer expliciet. Ja. Ik heb niet de indruk dat alle overlast meteen verdwenen is. Het staat inderdaad niet in ons verkiezingsprogramma dat we koste wat het kost een andere plek moet. Maar goed, die overlast die de bewoners ervaren, daar moeten we wel wat mee. Dat kunnen we niet negeren. Laten we bij deze doelgroep blijven, of althans dezelfde doelgroep. Want afgelopen jaar ging het ook over de bed, bad en brood opvang. U hebt die toen gesloten, u hebt dat gesteund en zegt deze mensen moeten naar Rotterdam. Dat was ook een landelijke wijziging in de wet. Ja. Uiteindelijk bleek dat in Rotterdam eigenlijk helemaal geen opvang was voor de mensen die illegaal zijn. En ook voor deze Leidenaren, die kwamen weer terug naar Leiden. Er zijn volgens mij maar 5 mensen naar Rotterdam gegaan en de rest is in Leiden gebleven. Ja. En uw collega's van D66, die het ook het plan steunden, die zeiden daarna toch iets anders. En daar wil ik ook even met u naar luisteren. We hebben destijds met z'n allen, of althans de partijen die toen voor hebben gestemd, hebben er echt goed over nagedacht. Ja, maar in het vertrouwen dat die opvang in Rotterdam zou werken en dat blijkt niet zo te zijn. Ja, precies. Dus er is echt wel wat veranderd. We hebben het namelijk geprobeerd en het is niet gelukt. En dat betekent dat je met een ander plan moet komen. En dat andere plan, daar moeten we dus nu mee komen. Ja, D66 zegt, we hebben iets geprobeerd en het is niet gelukt. Wat zegt u? Nou, ik denk dat dit een voorbeeld is dat je waarbij je als Leiden echt even met elkaar goed moet kijken en verstandig moet zijn. Is het aan ons om hier zelf een oplossing voor te bedenken? Het is met reden gezegd vanuit Den Haag, we gaan dat was de intentie althans, op een paar plekken in het land, zoals in Rotterdam, gaan we uitgeprocedeerde vluchtelingen goed opvangen en begeleiden naar terugkeer. Ook ik heb gehoord dat niet altijd even goed werkt, dus dat zal ik zeker niet negeren. De vraag is dan of de oplossing weer is om in alle gemeenten, en dus ook als Leiden, weer zelfstandig een opvang voor die mensen te realiseren. We hebben in de praktijk gezien dat echt niet altijd zo geweldig ging. We konden het eigenlijk niet goed betalen, er waren ook problemen met veiligheid. En die mensen moeten wel fatsoenlijk, vind ik, geholpen worden. Maar ga nou niet als Leiden weer bovenwettelijke dingen zitten doen. Want eigenlijk is het beleid vanuit Den Haag zorg dat die mensen in Rotterdam bijvoorbeeld worden opgevangen. En als dat niet gebeurt, u noemde net ook, voor de daklozen vindt u ook dat een opvang nodig is. Ja. Op dit moment zijn er ook mensen die naar Rotterdam moesten, die nu in de daklozenopvang zitten. En die houden ook weer een plek van iemand anders bezet. Ja. Heeft Leiden daar niet toch een taak? Kijk, ik denk dat je altijd fatsoenlijk met die mensen moet omgaan. Maar het is de vraag of je als Leiden echt speciaal iets in je eentje moet gaan optuigen voor deze doelgroep. Ik denk dat dit een landelijk probleem is wat moet worden opgelost. Er is een oplossing voorgesteld die schijnbaar niet helemaal goed werkt. Maar wat je dan moet doen is met Den Haag in gesprek. Onze bestuurders hebben goede contacten ook in Den Haag. Wij als VVD moeten dat, vind ik ook, onze partij daarop aanspreken om dat beter te regelen. En dat moet de oplossing zijn. En niet als Leiden daar weer iets extra's van optuigen, hoe sympathiek dat ook is. Maar ik denk in die end dat niet goed is voor die mensen en ook niet goed is voor Leiden als geheel. Ja. We komen aan het einde. Gisteren zat er aan deze tafel Abdelk Yamoumi van de Partij van de Arbeid. Ik vraag aan iedereen om een vraag te stellen aan de opvolger. Dat heeft hij ook gedaan. Laten we kijken wat hij van u zou willen weten. Wat ik van de VVD wil weten, in de vorige periode hadden zij in het verkiezingsprogramma de regels rond verkamering, dat zij die wilden aanpakken. Daar konden wij ons absoluut in vinden als Partij van de Arbeid. Dat was voor ons ook echt wel een belangrijk thema.
in dit jaar is men eigenlijk 180 graden gedraaid op dat thema verkamering. Ik zou echt van Maarten willen weten van, ja, hoe kan je dat dan verklaren? Is dat dan inderdaad een ander inzicht? Of is het dan inderdaad de verkiezingen die eraan komen? Of, ik ben wel benieuwd wat Maarten daarop zegt. Ja, goede en terechte vraag. Ik heb dat ook vaak al beantwoord, maar ik zal het nu ook weer proberen te doen. Is dat wij de problematiek van verkamering zagen 4 jaar geleden in sommige woonwijken waar de spuigaten uitliep. Ja, en even misschien duidelijk, ja. Verkamering gaat over huizen die opgedeeld worden in studentenkamers, ja. Waardoor geluidsoverlast en fietsoverlast, ja. En andere overlast kan ontstaan. Zeker. Ja, en in ons verkiezingsprogramma stond dat we daar iets mee moeten en is het wel op zijn plaats in woonwijken. Toen kwam er een voorstel vanuit dit college om stadsbrede quota's in te stellen. Dus in bepaalde gebieden in de stad mag er maar tot een bepaald percentage van de straat verkamerd worden. Huizen die boven dat quotum uitkomen, moeten weg. Dan komt het wat mij betreft aan voor jou als raadslid. Wat ga je dan doen? Er staat een paar zinnen in je verkiezingsprogramma. Dan ga je nadenken van oké, hoe kun je nou het beste beleid voorstellen? En ik zag bij het beleid van de gemeente dat heel veel studenten onbedoeld schade hiervan zouden ondervinden. Want het beleid van de gemeente, waar ook de PvdA verantwoordelijk voor was, zorgde ook voor dat er in straten huizen weg moesten waar helemaal geen problemen waren. Waar er geen overlast was. Waar bewoners en studenten gebroedelijk naast elkaar leefden. En maar waardoor het wel beter over de stad wordt verspreid. Ja, maar kijk, ik denk dat je beleid rechtvaardig beleid moet voorstellen. En dat heb ik ook gedaan. Dat heb ik niet in het verkiezingsjaar gedaan. Dat heb ik in 2019 al gedaan toen we het beleid bespraken. Door een maatwerkaanpak voor te stellen. Waarbij je zowel in woonwijken waar er echt veel overlast is, een verkamering kan terugdringen. Maar in andere gebieden waar het goed gaat, het kan laten bestaan. Want er is nog steeds een behoefte aan studentenkamers. En dan zeggen de critici, ja. Een maatwerkoplossing kost heel veel extra ambtenarij. Dan moeten we een grotere overheid hebben om dat allemaal goed te controleren, om dat allemaal recht te zetten. Ja, maar dit verkameringsbeleid kost al heel veel capaciteit en geld. Want men moet nu al iedere straat langs om te kijken wat is het percentage dat die verkamerd is. Dus ik zag dit juist als een win-win oplossing. Ja. En ik vind het wel steeds jammer dat ook de PvdA dat niet heeft gezien. Want volgens mij lossen we hiermee het probleem van de overlast op en zorgen we ervoor dat er ook voldoende studentenkamers blijven. En ik vind het helemaal niet gek om mij daarvoor te verantwoorden, want het was aan mij als raadslid om dan een concrete maatregel voor te stellen. En dat heb ik gedaan. Ja, en u doet dat ook. We nemen dit iets eerder op, maar er is nog een raadsvergadering deze week. Ja. En daar doet u ook dat voorstel. En dan, als dit uitgezonden wordt, dan zullen we ook weten wat daar uitgekomen is. Ja, precies. Morgen dan zit op uw plek Rembrandt Robaan van GroenLinks. Ja. Wat zou u van hem willen weten? Ja, ik ben wel naar één ding benieuwd. Zij hebben als GroenLinks ook gezorgd voor het Lucas van Leiden Fonds. Een fonds dat voor 1 miljoen werd opgezet om kunst in de openbare ruimte te stimuleren. En ik vraag me echt af, met de kennis van nu, of ze daar nog steeds tevreden mee zijn. Omdat het ook een tijdje achterbleef in wat er is opgeleverd. En ook in een tijd waar gemeente als Leiden heel veel opgaves heeft, ook geld tekort komt op belangrijke terreinen. Of het dan nodig is in een stad die zo rijk is aan kunst en cultuur, waar we echt trots op zijn, om weer zo'n extra fonds in te zetten waar nou ook veel Leidse kunstenaars niet geholpen mee waren. Dus daar ben ik benieuwd naar. Dank u wel. Dank u wel voor deze terugblik. Vanaf maandag dan kunnen mensen op u stemmen en op alle andere mensen. Dat kan tot woensdag. Ik wens u veel succes nog met de laatste dagen van de campagne. Ja. Morgen dan zit bij mij inderdaad aan tafel Rembrandt Robaan van GroenLinks. Zondag dan nog voor de spijker van D66. Dan is deze serie voorbij. U is nog helemaal terug te kijken, ook op sleutelstad.nl. Morgenavond om 8 uur, dan ben ik er weer. En dan zie ik u ook graag weer. Dank voor het kijken.